Al 10 jaar lang trekt een groep fanatieke dames vrijwillig het Vlakwaterbos door op zoek naar rommel. Afgelopen zaterdag werden zij ter ere van dit jubileum in het zonnetje gezet. Ja, 5 jaar geleden zijn we uitgenodigd om na 5 jaar opruimen hier samen een lunch te genieten. En toen werd gezegd, enigszins schertsend, als jullie er over 5 jaar nog zijn, zei de burgemeester, dan kom ik ook weer. Nou ja, en 5 jaar gaan toch sneller als je denkt. Gelukkig is Hans er nog bij, want het is maar op het nippertje natuurlijk. En wij zijn er ook nog, grotendeels. Dus ja, werden we weer benaderd door de gemeente om ons uit te nodigen om ons in het zonnetje te zetten vandaag. Het is ontstaan doordat één buurtbewoner uit het Groene Hart met een hond zag hoe verschrikkelijk het bos er eigenlijk bij lag. Hoeveel vuil dat er lag. En ze heeft een aantal andere buurtbewoners benaderd om dat eens per maand te gaan doen. En nou, die club die is voor 50% nog overeind. Soms haakt er iemand af, soms komt er iemand bij. Dus. Nou, ik loop regelmatig met de hond door het vlakwater. En ik zag de 2 dames al vaker voorbij schuiven met de kar. En ik denk, wat doen die toch goed werk. Ze stralen echt iets uit. We willen wat doen aan de wereld. Verbeter de wereld, begin bij jezelf. Dus dat heb ik bedacht. Ik denk, nou, ik ga me aansluiten. Het lijkt me heel mooi om 1 keer in de maand, ik bedoel, wat is nou 1 keer in de maand? Een aantal uren met dames, gewoon gezellig door het bos te lopen en te zien wat er allemaal ligt. En als je echt goed kijkt, dan zie je ook overal iets liggen. Na een kopje koffie werd al wandelend het gebied bezocht dat de dames aandoen. En het verschil met 10 jaar geleden is goed te zien. Ik denk dat er op meer plekken afval lag. We vonden vooral heel veel oude flesjes en oud blik. Dat kon je ook gewoon zien aan de staat ervan. Die verder in het bos lag, waar een gemeente eigenlijk, die kan ook niet echt achter elke struik gaan opruimen. Dus we hebben achterstallig onderhoud gepleegd, zeg maar. Ik denk dat dat voor de eerste 5 jaar met name geldt. En, nou ja, wat kun je allemaal je daarbij voorstellen wat daar dan allemaal ligt? Ondergoed, make-up, ja, dat soort zaken. En nu vinden we vooral steeds meer peuken en patronen waar lachgas in heeft gezeten. Ook nog altijd wel de plastic bekende wietzakjes vinden we ook. Het is wat minder groot geworden lijkt het. Echt de grote stukken vinden we ook niet meer. Zoals een computer of een bankstel of een fauteuil. En nu zien we dat het zich concentreert op plekken. Wat grotere plekken. Er zijn wat voorzieningen bijgekomen als een speeltuin. Ja, dat maakt dat het anders is geworden. En daarom lopen we ook andere routes nu. Al met al is het denk ik van gemiddeld 3-4 zakken per maand naar 1-2 zakken per maand gegaan. Dus dat is toch een halvering. De eerste zaterdag van de maand is het vaste prik om samen het bos in te gaan. Soms moeten we ook wel eens door de regen en dan lopen we echt met de laarzen door de modder. Maar dan hebben we wel weer een vuilniszak vol opgehaald. En al dat vuil is dus het bos uit. En dat is gewoon fantastisch. Dat is een goed gevoel. Het is een hecht damesclubje. En de mannen, die zijn niet te bekennen. De mannen staan wel achter ons. Tenminste, mijn man staat achter mij. Dus als ik thuis kom, krijg ik gewoon een heerlijk kopje koffie. En dan zegt hij, meid, wat heb jij het weer goed gedaan vandaag.